Deze? Ja, ik ook. Ja, deze? Hou hem eens voor. Oh, deze ook. Oh ja, pak oh, die maar. Ook. Dit ziet er wel goed uit, toch? Lekker wit. Dus dat vind ik wel aantrekkelijk. En ze staan gewoon recht. Hij is wit, hij is recht. Ik vind ze mooier dan mijn eigen tanden. Ja? Oké. Okay. Ik denk dat het facings zijn. Kijk eens aan. Waarom denk je dat? Ja, omdat het allemaal zo mooi afloopt en wit. Heb jij het idee dat het belangrijker is geworden hoe je tanden eruit zien? Jawel. Is dat door social media bijvoorbeeld? Of is dat door de mensen om je heen? Of... Ook, heel erg. Ja, dat van die Instagrammers het promoten of zo. Ik heb wat gelige tanden, vind ik zelf. Zie het niet, maar... Nee, ja, je kijkt ook heel giftig naar je eigen lichaam, vind ik. Ik weet niet hoe goed het voor je tanden is. Dat soort, ik weet niet of het gezond is. Ja. Dus het ziet er misschien mooi uit, maar... Nee liever niet. Bleken, geen facings. Nee. Als je daardoor jezelf meer waardeert, dan... Ja, waarom niet, hè? Kronen of facings worden door een tandarts zoals Paul de Kok in je mond aangebracht. Hij repareert kapotte tanden en kiezen, maar kijkt ook naar het esthetische aspect. Neem even plaats, kijken hoe het er bij jou uitziet. Zeker. Nou, laat maar zien wat voor moois het is. Supermooi gebit natuurlijk. Ben ik jaloers op? Zo weinig vullingen. Blijf er vanaf. Er is toch een ratje, hè, gat? Merk je zelf ook dat het een trend is? Jazeker. Ja, ik heb toename gezien. Ik zie ook de afgelopen 1,5-2 jaar een toename door mensen die thuis werken. En daardoor veel achter het scherm naar hunzelf aan het kijken zijn. Daarnaast zijn mensen veel beter geïnformeerd. Dus video's op YouTube, foto's op Instagram maken dat het bereikbaarder is, bespreekbaarder is. En meer bon ton om iets cosmetisch aan jezelf te laten doen. Dus ook aan je tanden. De witter dan witte tandentrend is groot gemaakt door allerlei influencers en BN'ers. Die allemaal een prachtig recht en stralend wit rekje in hun bekje hebben. Vrouwelijke Gordon Ramsay in the building. Een van hen is Vonneke Bonneke, 300.000 volgers op de gram. En Defano treft haar in het Selfie Museum. Hey Defano, ben je nou ook toevallig hier? Wat een toeval. Ja, nou, wat een toeval. Nou, je bent lekker denim gekomen vandaag. Vandaag gaan we het niet over de outfits hebben. Nee. Vandaag gaan we het hebben over de tanden in jouw mond. Wat voor tanden zijn het? Witte tanden. Ja. Je hebt gelijk. Nee, je hebt gelijk. Nee, het zijn zirconium IMAX Chrono. Dat Vonneke een mooi recht rekkie heeft, is eigenlijk toeval. Het was heel erg een impulsieve move. Mijn vriend die wou het heel lang doen. En ik was meegegaan. En ik dacht van ja, ik wil het ook gewoon. Als hij het doet, wil ik het ook. Maar de influencer is dus geïnfluenced. Je vriend heeft je eigenlijk ertoe gezet dat jij die... tanden heeft genomen. Nou, hij zei nog ook van ja, je eigen tanden zijn gewoon super mooi. Iedereen zei dat. Zelfs de kliniek waar ik kwam, zei van het is echt zonde als je dat gaat doen. Maar ik dacht van ja, als het wit kan, ik wil ook gewoon super wit. En ik dacht als hij witte tanden heeft, dan kan ik niet met gele tanden ernaast lopen. Maar je dacht niet van oké, misschien ga ik dan gewoon mijn tanden bleken. Want ik dat heb ik ook geprobeerd heel vaak. En die strips, maar ja, het heeft geen tijdelijke werking. Je moet elke keer opnieuw blijven doen. En als je dan één keertje thee of koffie drinkt, dan is het alweer gelijk weg. Dus ik dacht van ja, waarom niet? Je hebt geen research gedaan? Nee, ja, bij mij was het eigenlijk gewoon echt heel random. Ik dacht dus in eerste instantie dat ik gewoon facings zou nemen. Dus dat ik mijn eigen tanden zou behouden. Maar ze zei dus van als je echt het witste van het witste wilt... dan ga je dat niet halen met facings, dus dan moet je kronen. Een facing is een dun plaatje keramiek dat tegen de tand wordt geplaatst... en blijft 10 tot 15 jaar zitten. Een kroon is een kapje van porselein of composiet die over de tand wordt gezet. Kronen, mits goed gedaan, kunnen je hele leven lang mee. Maar de ingreep die nodig is om kronen te plaatsen... is heftig en onomkeerbaar, want de tand wordt afgeslepen. Oh my god. Hoe ziet het proces eruit? Je gaat gelijk naar de kliniek, je maakt foto's van je tanden, een röntgenfoto... en dan gaan ze eigenlijk gelijk al slijpen. En zeiden ze tegen mij van, oké, als je kronen wilt, dan wordt er maar 20% van je tand weggeslepen. En toen begon ze met zagen en het duurde al heel lang, bij één tand. En toen ze klaar was, leek ik op Baby Shark. Ja, je ziet natuurlijk ook tandartsen die in gezonde gebitten snijden. Wat vind je daarvan? Nou, daar heb ik grote moeite mee. Ik begrijp de cosmetische wens in de huidige maatschappij en de maakbaarheid van schoonheid vandaag de dag. Maar er zijn gewoon hele goede alternatieven.
En op het moment dat je daarmee niet het resultaat kunt bereiken wat jouw patiënt wil, dan moet je afvragen of die patiënt wel een reële wens heeft. En of die wel goed begrijpt welke schade je aanricht voor een minimale verbetering van schoonheid. En dan moet je daar niet aan beginnen in mijn ogen. De eindverantwoordelijkheid ligt bij de tandarts. Want dat is de professional. En die weet echt wat voor schade dat hij aanricht met zijn behandeling. Was je niet geschrokken van dat effect? Ja, eigenlijk wel. Want in eerste instantie dacht ik van dat het gewoon van mijn eigen tand heen ging. En in de stoel hoorde ik van oké, ja, ze moeten slijpen. En achteraf, ja, heb ik kleine stompjes eigenlijk onder mijn tand. Heb je dit in Nederland gedaan of in het buitenland? Ja, ik heb het in Antalya gedaan. Turkije? Ja. Ja. Antalya. Antalya, ja, in Turkije. Ja, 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 sommige mensen denken waar ligt Antalya? Die help ik even. Waarom in Antalya? Is dat goedkoper? Ja. Maar ja, iedereen doet het daar. Ik heb wel een filmpje. Hier komt hij. Ik weet nog niet wat er hier gebeurt. Of zijn ze nu aan het slijpen? Ja, dat weet ik wel. We zijn nu al aan het slijpen? Jazeker. Ik ging net huilen, dus ik heb mijn lesjes afgehaald. Maar ik zei... Kijk eens. Hier heeft ze die haaientandjes al. Ja, hier is het afgeslepen. Ja, ik krijg hier knoop van in mijn maag. Hè. Als je zo'n jong, mooie dame, mooi meisje ziet met zulke mooie tanden... Ja. Wat gewoon gereduceerd is tot niks. En die eigen tanden komen nooit meer terug. Die tanden die ze nu krijgt, die gaan kapot. Er komen problemen mee. Goede kans dat ze nog pijn gaat krijgen. Wortelkanaalbehandelingen. Die is gewoon, deze dame is door deze collega's in de vernieling geholpen. Ja. Nou, dat vind ik verschrikkelijk om te zien. Daarnaast zie je, er wordt daar gewerkt met horloges en armbanden volgens hygiënemaatregelen. Die er 10 jaar geleden al niet meer door de beugel konden. Ja. Maar vooral dat zo'n meisje niet is eerlijk is gewaarschuwd waar ze aan begonnen is. Ja, dat emotioneert mij. Nee, ik zie het ook. Ja, ik zie ook oprecht dat het echt wat met je doet. Ja. Ik heb echt een mooi vak. Maar als ons vak zo misbruikt wordt voor volgens mij puur commerciële doeleinden, ja, dat kan niet. Ja, dat is gewoon echt, ze verpesten het vak. Ja, en dit gaat mis, dat weet je. Het gaat kapot. En gaat ze dan terug naar Turkije? Nee, dan komt ze bij mij. Of dan komen ze bij een tandarts in Nederland. Maar ik breng nooit haar tandglazuur terug. Dat is voor altijd weg. Voor altijd weg. Ik kom nooit meer terug. En ze had echt prachtige tanden. Veel influencers vliegen naar Turkije, want daar is een volledig wit kronengebit een stuk goedkoper. Zo kost een gebit gemaakt van porselein in Nederland tegen de 20.000 euro. Maar in Turkije nog geen 6K. En voor wat reclame op een Instagram... Kortingscode is dat hier. Krijgen die influencers vaak ook nog een lekkere korting. Maar goedkoop kan ook duurkoop zijn. Ik ben ook al 2 keer teruggegaan. Je bent 2 keer teruggegaan, maar waarom? Was dat zo? Mijn tandvlees ging terugtrekken. En dan kan er vuil en allerlei dingen tussen komen eten. En dan gaat je tand verrotten. Nou, we zijn weer terug in de kliniek. Ik krijg echt gelijk weer goosebumps als ik dit zie. Dat klinkt wel heftig. Of vind je dit... Het is heftig. Het is heftig? Ja. Heb je een foto van je oude gebit? Oh, kijk, hier heb ik echt een goede before en after. Je tanden, wij weten beide dat er niks mis mee was. Nee, klopt. Dit is je oude gebit. En je hebt ervoor gekozen... Ja, je klinkt echt als mijn moeder nu. Ja, sorry. Ja, ik weet het, je tanden maar... waren top. Zonde. Voor veel mensen is een mooi recht wit gebit de ultieme droom. Dan mag je toch hopen dat je ook gelukkiger wordt van je stralend witte lach... waarvoor je je gezonde tanden hebt laten wegslijpen. Ad de Jong is hoogleraar angst- en gedragsstoornissen en heeft daar onderzoek naar gedaan. En wat blijkt uit het onderzoek? Word je hier nou gelukkig van? Nee. Nee, dus iedereen denkt dat je er gelukkiger van wordt, maar het is niet zo. Dus we hebben er onderzoek naar gedaan en het blijkt dat mensen eigenlijk ongelukkiger worden nadat ze zo'n ingreep aan hun tanden hebben gedaan. En jij wil natuurlijk weten, hoe komt dat dan? Zeker. Ja, dat vroegen we ons ook af. We wisten het eigenlijk niet. Maar het lijkt erop dat mensen denken van ja, ik heb er flink in geïnvesteerd. Alle meisjes gaan nou nu naar me fluiten, want ik heb een prachtig gebit. En dan word ik vast gelukkig, dan word ik pas echt populair. Dus mensen met een negatief zelfbeeld, hè, die al heel slecht over zichzelf denken, kunnen daar heel blij van worden. Maar op het moment dat het niet gebeurt, of je vindt dat je gebit eigenlijk daardoor niet zoveel is opgeknapt, dan krijg je een soort preoccupatie.
Dan denk je van, god, ik moet dat verbeteren, het is mislukt, ik moet nog beter. En dan gaan mensen operatie na operatie na operatie doen. Hè? Of tandartsbehandeling na tandartsbehandeling. Het punt is natuurlijk dat er mensen zijn die eigenlijk een soort van pathologie hebben. Dan hebben we het over body dysmorphic disorder. Hè? En ze denken dat het lelijk is, maar ze willen dat weer veranderen en verbeteren. En die doen er echt alles voor om dat beter te krijgen. Die lopen van tandarts naar tandarts naar tandarts, naar behandeling naar behandeling naar behandeling. Om het maar zo mooi mogelijk te krijgen. En die mensen die worden eigenlijk ook nooit echt gelukkig. Maar is dat beeld, dat perfecte zelfbeeld, ook niet iets wat aangewakkerd door social media, influencers, tv en dergelijke? Absoluut. Dus daar is onderzoek naar gedaan. Dat als mensen iets aan het gebit laten doen, dat het voor 80% is van wat ze hebben gezien op social media. 80%? 80% van de ingrepen op dit gebied, waar we het er net over hadden, komt omdat ze het hebben gezien elders of omdat het aangeprezen werd op de social media. Jij hebt... Nee, dit titanium is... titaniumwit. Misschien wel puur wit. Wat nee, ik heb Hollywood white. Nee, even kijken. Ja, oké, die staat er niet tussen. Maar hoe reageerde je omgeving erop? Wat zei je moeder bijvoorbeeld? Hoe reageerden mensen op je tanden? Mijn moeder vond het echt niet kunnen. Ja, ze was wel echt in shock. Oké, maar waren er ook mensen die zeiden van... Nou, dit is echt super, echt top dat je dit hebt gedaan? Of... Nee, eigenlijk niemand. Als je goed over nadenkt, slaat het eigenlijk echt nergens op, hè? Kijk, als je echt medische klachten hebt, dan is het natuurlijk een heel ander verhaal. Maar je moet er zo geen voorbeeld aan mij nemen. Het is gewoon echt niet de moeite waard. En daarin is Vonneke Bonneke niet de enige. Want ook een Donnie Roelvink heeft, wat wij van Happy Trending, slijpspijt zijn gaan noemen. Achteraf heb ik gewoon heel veel spijt gehad op de manier hoe ik het gedaan heb. Met het tanden wegslijpen en de gesodemieten. Heeft u ooit gehoord van het begrip slijpspijt? Nee, nog niet, maar het spreekt wel tot de verbeelding en ik kan me er goed iets bij voorstellen, ja.